En dan is het tijd voor het vaste onderdeel banken met Dree. Dree Peters zit ergens op een bank in Midden-Limburg en spreekt met Emus. En dit keer gaan we daarvoor over naar de kapel in het zand. In het Kruiswegpark traf ik een hele hoop mensen aan. Die zijn bezig met de bloemtapijt voor dit jaar. En dat werd vanaf aanstaande weekend. Toen de volgende week donderdag werd het gepresenteerd aan het publiek. Iedereen die hier al eens geweest is, die weet wat het voor een prachtig evenement is. En we gaan er even over praten met Leni. Wat een geweldige enthousiaste lui. En, dat is geweldig. Ja. Het is geweldig. Die mensen die doen met zoveel liefde en zoveel plezier doen ze dit tapijt neerleggen. Het is namelijk zo, het is ook maar eigenlijk 14 dagen in het jaar. Dus dan krijg je ook wel vrijwilligers. Maar ze doen het gewoon met heel veel liefde. Het is heel leuk werk. En nou, dat doen we het weer, hè, voor de hele kerk, voor de kapel. Voor bekendheid te krijgen aan de kapel. En dat hebben we wel, maar goed, het is allemaal metgenomen. En knielend, ik zie ze knielend op de grond kroepend, haar eigen ding doen op een fantastische manier. Met allerhande bloemen. En ik stel er gauw zo'n 25, 30 vrijwilligers. We hebben 34 vrijwilligers, ja. En we hebben heel veel bloemen, dat hebben ze al gezien. We zijn ook heel erg dankbaar dat we ze kregen van de kwekers. 23 keer is dat alle. Je doet al zeker de royaal 20 keer met, maar... Al 23 keer met. Oh, je 20 jaar lang voorzitter. Ja. Vertel me eens even, elk jaar een ander thema. Wat is dit jaar? Dit jaar is het thema de verborgen monumenten van onze kapel. Van onze eigen kapel in het zand. Van onze kapel. Ja. Dus dat betekent namelijk dat je dit jaar de Luken hier de verborgen plekken. We moeten gaan denken, Marie zal er ongetwijfeld op staan. Marie zit erbij, maar de godslamp zit erbij. Ja. Er zit het kruis en kruisafbeeldingen waarvan vroeger werden de kerken ingezegd en overal weer dan dus kruisjes neergeplaatst. En een van die onderdelen zit er ook in. Het lam gods zit erin. Nou ja, goed, verschillende. En wat me eigenlijk ook opgevallen is, dus je zit voor alle voorzieningen heb je getroffen. Als je slecht weer werd, komt er een kap over te liggen. Ja. Het zit al onder een tijdje, want je hebt natuurlijk niet altijd de zon. Nee. En dat doet je vanavond nu zaterdag. Wie laat kunnen de eerste mensen hier verwacht worden? Zaterdag om 10 uur gaat het open. Tot? Tot de volgende week donderdag en dan gaat het om 4 uur het dicht. Zaterdag van 10 tot? Van 10 tot 5. Oké, elke dag van 10 tot 5 tot donderdag. En omdat we dit thema hebben, is nu ook de kerk open. Van 's morgens 10 tot 's middags 5. Alleen de maandagmorgen is het dicht. En nu herinner ik me zo'n bloemtapijt wie in de buurt was van een jaar of 10 in het Romeinse veld of ergens anders. En er werd een aspirant priester, want zo was dat. Hè. En die dus zijn eerste mis ging doen, die liep dan als het ware over straat. En dan vond het altijd verschrikkelijk dat hij met zijn grote trezers door de bloemtapijt heen liep. En dan denk ik, daar hebben we een hoop mensen zich een hoop meut gedaan en dat is het afgelopen. Ja. Wanneer is dat spektakel hier dan te doen? Nou, hier is als je doorheen rent. Doorheen rent, dat is als we donderdagavond om 4 uur sluiten, dan gaan we met het bestuurder overheen en dan zingen we hand in hand kameraden. Ja, geweldig is dat. En dan mogen we ook doorheen. En dan hebben we de tranen in de ogen dat we het op moeten ruimen, ja. Want het is toch een stuk van ons leven, hè? Dat is toch dan geweldig. Ja, maar als ik zie dat bijvoorbeeld, ik heb straks een vrouw gezien die deed het van het eerste jaar. Heeft hij door een geweldige afbeelding, een geweldig ontwerp voor zich liggen en met heel speciaal materiaal, vruchtjes allemaal. Dat denk ik, ja, van het eerste jaar en dan al direct zo voor de dag komen, dat is toch bijzonder. Nou, moet ook Indisch zitten of niet? Het moet gewoon Indisch zitten. Die mensen die hebben toevallig verleden jaar, die komen al dakker hier, op tapijt gelopen en die dachten, is het ook het voor ons. Dus hebben zich opgegeven en nou, ze zijn er spontaan aan begonnen. En ja, ze hebben het gewoon in de vingers zitten. Hè. Dat is gewoon vingerspitsen. Maar dat is wel lef, hè, voorzitter. Er komen een paar mensen die geven zich op en die krijgen direct een opdracht. Ja, Loes, die mensen die zich opgeven, die hebben leefde voor het werk.
En die vinden het gewoon leuk om te doen. Er is bijvoorbeeld een mevrouw erbij, die is ook nu gekomen, die deed altijd de bloemschikken. Oh ja. En ja, ze vond je toch, ja, ze had hier even moeite met. Maar toen zei een andere dame, zei van ja, luister hier, dit is geen bloemsierkunst, dit is geen bloemstuk maken, maar dit is gewoon voorwerk. En ja, dat is het leiding hoog. Ja, voorwerk wel met een geweldige afbeelding en een geweldige uitdaging. Ja. En het is, nou ja, vooral op mijn leeftijd is het toch op de knieën zitten. Dan merk ze wel dat ze het aangeweest. Maar goed, zolang ik het nog ken, blijf ik het ook doen. Uw leeftijd, ik zat zo 50. Ja. Jong bloempje nog. Nou, nee, ik zal maar niet zeggen wie ik ben. Volgens een vrouw ook niet. Maar ik weet in ieder geval, je zit er heel goed uit voor je leeftijd. Dat moet ook wel gezegd worden. Ik weet het al. Maar ik hoorde dat hier al voor de oorlog veel bloempjes bij elkaar ging zoeken. Nou, de bloempjes bij de tuinen, bij de mensen. Mochten we de haven in en mochten bloempjes gaan zeumeren. En nou, die mochten hier netjes op de banken neerleggen, want aan de tapijt komen mochten we niet. Nou, dat heb ik al voor de oorlog gedaan. Ja. En wanneer dat toen, in die tijd? De Netje Pieters is er net begonnen. Okay. Dat is de stichter van de bloemtapijt. Okay. Ja. Geweldig, dat Netje Pieters op deze manier toch nog... nog weer dat weer nog kunnen doen. Hè. Maar dat is dus weer ontstaan toen het eerste keer het klang- en lichtspel kwam. Toen werden dus door Yvonne de Vries aan mij gevraagd, omdat het wist dat ik van de kapel was, van God alleen die wil ze met helpen. En toen heb ik gezegd, nou met alle liefde en plezier, dus zodoende ben ik er ook bij terechtgekomen. De kapel is een geweldige gemeenschap. De kinderen dit soort dingen ook nog doen. Dat lukt niet overal. Nou, we hebben 220 vrijwilligers aan de kapel. Ja, dat bedoel ik maar. Hè. Dus, ja. Maar dat kunnen we ook, omdat we dus onze pater Weerkamp, de man die heeft zoveel, moet ik zeggen, charisma. Dat is geweldig. En we doen het niet alleen voor Karel, maar we doen het ook voor de kerk. Maar Karel is wel de 3 uur. De bindende factor. Dat is een bindende factor, zeker. Ik vond die van Chef Konings vroeger ook al. Hè. En daar kwam Karel nog eens een keer aan met een heel andere kiek weer op zaken. En die had dus eigenlijk nog een keer nieuw leven ingeblazen. Het is geweldig. En ik ben iedere dag dat er nog heel lang het moet blijven doen. Dan zullen we zeggen een B van ben ik met. Want ik ben het helemaal met de eens. Dank u wel. Ja, hartstikke bedankt. Veel succes. En ook bedankt namens de gemeenschap. Dat het goed gaat. Dank u. Dag. Bedankt. Jo. Ja, dit was weer zo'n geweldig moment waarin vrijwilligers ergens in een week in Remuin, niet zomaar een week, maar de kapel, haar ding doen en weer iets een oude traditie laten zien aan u. Dus als je denkt, ik wil het weekend ergens naartoe, het kind overal zien, hè? Het Kloostershof, of gewoon op het voetbaltrein natuurlijk, of een andere sportveld, maar ook, je kunt al in alle vreugde hier, tot de volgende week donderdag, naar het prachtige bloementapijt kijken. Ik wil zeggen, dit ziet je altijd bij TV11, want dan ziet ze zichzelf.